is nog net duidelijk wanneer het lokale omroep Leo begint, maar als je een uitsturing in de gemeente Ljouwert. Leo kreeg gisteren van het commissariaat voor de media de stuurmachtiging. De omroep had nog een uitstuurvergunning onvregen. Maar het aanwijzen van de machtiging aan Leo komt er na meer dan 20 jaar in een aan de lokale omroep Mercurius. De markrieten wil onderzoeken hoeveel de onlistplakken verboden in de provincie gebruikt worden. Op dit stuit heeft de organisatie daar nog geen cijfers van. De markrieten heeft het beheer over 42 kilometer aan onlistplakken, maar weet nou net hokker stegers het meeste gebruikt worden. Mocht de markrieten bestuurlijk matten, dan is het goed om te weten wat de bootjesvaarders het meest vaak onlezen. Het gaat goed met de otterbootjes bij Gietjerk. Ze zijn er nog een mannen en er is nog net één otter deerrieden. Vorig jaar zijn er op hetzelfde plak 2 otters deerrieden. De bootjes zijn een neetoplossing. Het uiteindelijke doel van otterleefhouder Harry Bosma is een faunatunnel. Maar daar moet 2 ton van komen. Joen en vannacht is het blijft stil, bewolkt en er komt mogelijk nog een buiken. Het wordt 1 graden. Morgen bewolking, zinnen, temperatuur 14 graden en de westenwind is zwak tot matig.